opschrijven. Zo nu. Dan schrijf je naam. Ja, die van de poppenkast kijken, maar ik zei het tegen iemand. Moet zo lang dus. Nee! Wat? Hier je naam en je nummer of je naam schrijven. Dat schrijf ik. Hier. 6 moet je schrijven. Wacht. En kan je je naam hier ook schrijven? Nee! Kan je je naam hier ook schrijven? Nee. Dan waarom? Pluis de soorten komt. Nee. Heb jij dat of dat? Dat. Dat? Ja. Dat ben ik. Waar moet je langskomen? Deur of schoorsteen? Is het licht buiten? Is het licht buiten bij jou aan of uit? Ja. Uit. Heb je een gevaarlijke hond of poes of iets anders? Ik heb een hond, maar die is niet erbij. Als je wel altijd pijn doet, dan ben ik Pak er. En Heb je ook een poes? nee. En dan is stil. Ja, ik heb wel een scootje nodig. Allee, drukketje is niet zo goed voor een paard. Wat ga je nemen? Dat? Dat weet ik niet. En een wortel. En wat ga je zetten? Een bord of een schoen? Ja. Wil je snoepjes? En wil je speelgoed? Snoepjes of iets anders? Snoepjes en speelgoed. En wil je nog iets anders? Nou, we krijgen het paard.